Cambuur supporters die vieren juist een feest, maar voor het politievakbond wie het een flinke teleurstelling. Het plan wie om snel een actie te vieren voor een betere CO voor de politieagenten, maar omdat Cambuur Zwolle een risicowedstrijd is, kinderneffens de ruchter net staakt worden. Na voorlopig oordeel heeft de politieregio Friesland voldoende aannemelijk gemaakt dat het onbegeleid uitvoeren van de voetbalwedstrijd Sportclub Cambuur tegen FC Zwolle onaanvaardbare risico's voor de openbare orde en de veiligheid met zich brengt. Dit alles is naar voorlopig oordeel een voldoende grond voor het maken van een inbreuk op het collectieve actierecht van de politiebonden. Het gevraagde verbod zal, zij het in iets andere bewoordingen, worden toegewezen met veroordeling hoofdelijk van de politiebonden in de kosten van het geding. Politievakbond ACP baalt ervan dat ze door de dreiging van voetbalgeweld haar rug om te staken opjaamatten, of wie er wel rekening houden met deze uitspraak. Na gisteravond was het natuurlijk de verwachting dat het hier ook mis zou kunnen gaan voor ons. Maar het is jammer dat wij als politiebonden zeer beperkt worden in de mogelijkheden van actie voeren. Burgemeester Kronen is blij met de uitspraak. Zou de wedstrijd net teruggaan, dan hield ik nog uit de hand in de kind. Ik moet de veiligheid in de stad garanderen en dan ga ik geen risico meer nemen. En dat heeft de rechter ondersteund. Dus dat is het belangrijkste. De wedstrijd gaat nu door en de politie zal ook weer alle inzet hebben om de veiligheid te garanderen. Het politievakbond denkt na over nieuwe acties. Dat komt wieken wordt daar meer over bekend.